topic for tonight Het onderwerp voor vanavond is a wheel in a wheel. is een wiel in een wiel. And you may think, well, what is this? What is he going to talk about tonight? Misschien denkt u van wat is dat, waar gaat dit nou over? Well, we take as the basis, actually, the beginning point, starting point, we will start with Ezekiel, the first chapter. We beginnen met het eerste hoofdstuk van Ezekiel, Where the Bible talks about a wheel. waar de Bijbel het over een wiel heeft. About wheels which are running, turning, tossing, Over very busy. wielen die zich bewegen en ronddraaien en veel in beweging zijn. On the first sight, they look like very confusing. En op het eerste gezicht ziet dit er heel verwarrend uit. But if you look closely, Maar als je goed kijkt, then you can discern that they are turning in perfect harmony. dan kun je zien dat ze in een perfecte harmonie zich bewegen. And Sister White is given a comment on that in En the first chapter. zuster White geeft daar een commentaar op. She says the wheels were so complicated in arrangement that at first sight they appeared to be in confusion, but they moved in perfect harmony. Ja, deze wielen zagen er zo ingewikkeld uit dat ze op het eerste gezicht in verwarring leken, maar ze bewogen zich in een perfecte harmonie. Now, when we focus on that word harmony, Wanneer we ons richten op dat woord harmonie, then if we look back to creation, als we terugkijken op de schepping, then the first thing what the Lord brought into harmony nou het eerste wat God in harmonie bracht, was the unity between man and woman. was de eenheid tussen man en vrouw. And tonight we're going to talk about the unity in marriage, the harmony, which is the key to any union, and that is marriage. Ja, vanavond gaan we het hebben over de harmonie die de sleutel is voor elke unie, voor elke eenheid. I'm saying this. Dit gaat in het bijzonder nu over het huwelijk. And I'm saying this because the marriage relationship should move in harmony. En ik zeg dit omdat de relatie van het huwelijk in harmonie zou moeten zijn. Harmony is the key to union. Harmonie is de sleutel voor een eenheid. I would like to show you a few pictures Ik wil je een paar foto's laten zien of my family. van mijn familie. And the first picture I would like to show is our wedding picture. De eerste foto is van onze bruiloft. Taken in 2011 Die werd genomen in 2011 in the Philippines. in de Filipijnen. It was not a civil marriage, Het was geen burgerlijk huwelijk, it was a marriage for the church. maar een huwelijk voor de kerk. And I just want to mark En ik wil benadrukken that I married my wife dat ik mijn vrouw getrouwd heb. 3 times. Dat ik 3 keer met mijn vrouw getrouwd ben. For 3 times I married the same woman. Ik ben met dezelfde vrouw 3 keer getrouwd. Looks a little bit strange, Dat klinkt een beetje raar. but in 1993 we married for the law and for the government. In 1993 zijn we getrouwd voor de wet en voor de overheid. And we always wanted to marry in the church as well. En we wilden altijd ook in de kerk trouwen. And that happened in 2010, the first time here in Kervel. En dat gebeurde in 2010 voor het eerst hier op het kerkhof. A lot of people were here. Veel mensen waren hier. And our pastor from the Philippines came over to marry us. En een predikant van de Filipijnen die kwam hierheen om ons te trouwen. And most people of Holland, they came here for the wedding. En de meeste mensen uit Nederland kwamen hier voor de bruiloft. The third time I married my wife in the Philippines. De derde keer trouwde ik met mijn vrouw in de Filipijnen. However, most of my family was already here in 2010. Hoewel het grootste deel van mijn familie al hier was in 2010. The rest of the family could attend when we were in the Philippines in 2011.
toen de rest van de familie er ook bij zijn, toen we nog een keer trouwden in de Filipijnen. And some of us will remember my children. En sommigen van u zullen als kinderen zich herinneren. Maybe you recognize this place. Misschien herken je deze plek. It's at Kervel. Het is het Kervel. As you can see, they were still small. Zoals je kunt zien waren ze nog klein. And here's another picture. En hier is nog een foto. With the rest of my children. Met de rest van mijn kinderen. They're all my children. Dus het zijn allemaal mijn kinderen. I'm the grandfather. En ik ben de opa. 3 times now. Ja, van 3 kleinkinderen. And here you see a picture taken in, I think in America, if I'm well. Dit is een foto waarschijnlijk in Amerika. Or in the Philippines. In the Philippines. In de Filipijnen. Yeah, in the Philippines. And in the middle, in the purple, you see my daughter. En in het midden, in het paars, zie je mijn dochter. And unfortunately, she passed away last year. En helaas is ze afgelopen jaar overleden. But we still believe that God is good. Maar we geloven nog steeds dat God goed is. And the fact that we are here is because of God's grace. En dat we hier nog zijn is vanwege Gods genade. And here are some more pictures taken in the Philippines, at the university, international church. Ja, nog een paar foto's. 2014. In de Filipijnen op de universiteit. I just would like to share some family pictures because tonight we're talking about marriage and family. Ja, ik vind het gewoon leuk om een paar familiefoto's te delen, want vanavond zullen we praten over het huwelijk en de familie. So, the key to any union is harmony. Dus de sleutel voor elke eenheid is harmonie. Especially when we talk about the marriage. In het bijzonder wanneer we het hebben over het huwelijk. Now in Genesis 2 verse 24. In Genesis 2 vers 24. The Lord says, "For this reason, a man will leave his father and mother and be united to his wife, and they will become one flesh." En daar staat, daarom zal de man zijn vader en zijn moeder verlaten en zijn vrouw aanhangen. En zij zullen tot één vlees zijn. So that is the very beginning. The Bible says, from the beginning, it was so. Ja, dat is het begin. En de Bijbel zegt vanaf het begin aan was het zo. There are actually 2 institutions which the Lord established during creation. Er zijn 2 instituties, 2 dingen die God ingesteld heeft bij de schepping. And these institutions are at stake. En deze instituties, de dingen die God ingesteld heeft, die worden nu aangevallen. And this is the institution of the Sabbath. En dat is de instelling van de Sabbat. And the institution of marriage. En die van het huwelijk. Now, when we go back to Eden, als we teruggaan naar Eden, it says here, Matthew 19, verse 8, "Because of the hardness of your hearts, he said, Moses suffered you to put away your wives, but from the beginning it was not so." So you can see here that Matthew is referring to the blessed days of Eden. In Matthäus 19, vers 8. Dat was er staat, Mozes heeft vanwege de hardheid uw harten toegelaten vrouwen te verlaten, maar van het beginnen is het al zo niet geweest. Dus Jezus verwijst weer terug naar het begin van het huwelijk. It was the time that God pronounced everything good. Het was de tijd waarin God alle dingen erg goed noemde. And the origin of the Sabbath and the wedding took place in the very, very beginning. En de oorsprong van de Sabbat en van het huwelijk zijn in het begin. And these are twin institutions. En dat zijn eigenlijk 2 dingen. Meant to glorify God. Om God te verheerlijken. And these 2 institutions should be for the benefit of the family. Deze 2 instellingen zijn ten voordele van de familie. And when Adam and Eve were created, en toen Adam en Eva geschapen werden, he took the holy pair with him. Toen nam God het heilige paar. And joined them personally into wedlock. En nam met hen deel aan het huwelijk.
So it was God who put them together, who joined them together. Dus het was God die hen samenbracht. In Genesis 2 verse 24 it says, a man shall leave his father and his mother and shall cleave unto his wife and they shall be one. In Genesis 2 vers 24 staat dat een man zal zijn vader en moeder verlaten en zijn vrouw aanhangen en zij zullen tot één zijn. So God installed a marriage, a wedding. Dus God installeerde het huwelijk. Put them under a covenant, a law. En ja, zette hen onder een verbond met een wet. And this was meant for all the children after Adam. En dit was bedoeld voor alle mensen, alle kinderen na Adam. Until the close of time. Tot aan het einde van de tijd. Now, marriage. What is marriage? Wat is het huwelijk? Marriage is a union of spouses. Ja, het huwelijk is een eenheid, een vereniging van partners. It's a union of two individuals. Het is een eenheid van twee individuen. And it touches the faculties of man. Ja, en het raakt de Vermogens. Het raakt de vermogens van de mens. Both spiritually, zowel geestelijk, mentally and physically. Mentaal als fysiek, lichamelijk. In marriage, a man is entitled to only one wife, and a wife is entitled to only one husband. In het huwelijk wordt een man toevertrouwd aan één vrouw en een vrouw aan alleen maar één man. And in the beginning it was so, in the Garden of Eden. En in het begin, in de tuin van Eden, was het zo. So God gave man, Adam, Eve. Dus God gaf Adam Eva. He gave him one Eve. Hij gaf hem één Eva. Not many Eves. Niet veel Eva's. And this would last till they would die. En dat zou duren totdat ze zouden sterven. He made Adam and Eve. Hij maakte Adam en Eva. Not Adam and Steve. Niet Adam en Steven. Like we change everything these days. Ja, zoals we vandaag de dag alles veranderen. And you might say, well, what for actually did God do that? Ja, misschien denkt u van waarom heeft God dat zo gedaan? Because God wanted to be a witness. God was there in the beginning when He installed the wedding and the wedding vow. Ja, God was daar in het begin toen Hij het huwelijk instelde. He was the one who performed the first wedding ceremony. Hij was degene die de eerste huwelijksceremonie leidde. He says in His word, and the rib which the Lord God has taken from man made he a woman and brought her unto the man. Ja, hij zegt in zijn woord en de rib die de Heere God uit de mens had genomen, maakte hij tot een vrouw. En hij bracht haar bij de man. In Matthew 19 verse 6, the Bible says, in Matthäus 19 vers 6 zegt de Bijbel, wherefore they are no more twain, but one flesh. Also dat zij niet meer twee zijn, maar één vlees. What therefore God has joined together, hetgeen dan God samengevoegd heeft, let not man put asunder. scheide de mens niet. Now, God has given man and woman some principles. God heeft mannen en vrouwen wat principes And gegeven. these principles were meant to protect the unity between man and woman. Die principes waren bedoeld om de eenheid tussen man en vrouw te bewaren, te beschermen. And if man would follow these principles, En als de mens deze principes zou volgen, they would have created a little heaven on earth. dan zouden ze een kleine hemel op aarde gemaakt So, maken. these principles God has given to protect marriage, Dus deze principes die God gegeven heeft om het huwelijk te beschermen, they make a difference between a hell on earth or a heaven on earth. ja, die maken een verschil tussen een hel op aarde of een hemel op aarde. Of course, it's up to us what we want to follow. Natuurlijk is het aan ons om te kiezen wat we willen volgen. And that which God had invented in the beginning, En dat wat God in het begin had bedacht, man is not allowed to reinvent today. ja, daarvan wordt het de mens niet toegestaan om dat opnieuw uit te vinden aan het einde of te veranderen. Now there are 6 principles for a successful marriage. Er zijn 6 principes voor een succesvol huwelijk. And you must know, to get married is one thing.
Om te trouwen is één ding. You're excited. Je bent opgewonden, enthousiast. There are a lot of butterflies. Er zijn veel vlinders. And you are in love. En je bent verliefd. That's one thing. Dat is één ding. But to stay married is another thing. Maar om getrouwd te blijven is een andere zaak. Because everybody who is married. Want iedereen was getrouwd. No, everybody who has been married. Iedereen die getrouwd is. Yes, exactly. Okay, Yeah, he knows what I'm saying. Ja, iedereen die getrouwd is, die weet waar ik het over heb. Because when the butterflies are over, wanneer de vlinders weg zijn, and when you begin to know each other more and more, en wanneer je elkaar meer en meer leert kennen, things suddenly change. dan veranderen dingen ineens. You begin to say, wow, what is this? En dan denk je, wauw, wat is dit? I thought it was different. Ik dacht dat het anders was. Is this her? Is zij dat? Is this him? Is hij dat? Never knew before. Dat had ik nooit geweten. And you know, that's why I don't see anybody here who's going, oh, maybe I see two, or three even, who one day are going to marry. Ik zie hier maar een paar mensen die nog zullen trouwen. That's why it's very important to prolong that courtship period. Ja, daarom is het heel belangrijk om die verlovingsperiode lang te houden. To get to know each other better. Om elkaar goed te leren kennen. Be advised and admonished by people or counseled by people. Ja, zodat we in die tijd geadviseerd kunnen worden of ook gecorrigeerd kunnen worden door mensen met meer ervaring. Who have experience. Ja, die al die ervaring hebben en ons dus kunnen helpen om advies te kunnen So geven. that you will not be surprised too much. Zodat je niet te veel verrast zult zijn. You will always be surprised. Je zult altijd verrast worden. But at least you try to make it as less as possible. Maar op zijn minst kun je dat een beetje beperken, dat je niet te erg verrast zult worden. So to get married is one thing. Dus om te trouwen is één ding. But to stay married is another thing. Maar om getrouwd te blijven is een tweede zaak. To get married is an instant thing. Maybe takes a few days or a day. Ja, het huwelijk zelf gebeurt vrij in 1 of 2 dagen. But to stay married, that will take your whole life. Maar om getrouwd te blijven, dat kost je hele leven. Well, that is an experience, I can tell you. Ja, dat is een ervaring, kan ik je vertellen. I think everybody has that, right? Ik denk dat iedereen dat heeft. Who's married, at least. Iedereen die getrouwd is, tenminste. Now, there are certain laws or principles. Er zijn bepaalde wetten of principes. That are meant to be a safeguard and to protect the marriage institution. Ja, die een bescherming zijn om het instituut van het huwelijk te beschermen. And when we will obey these admonitions, En wanneer we deze raadgevingen gehoorzamen, it can only cause you to have a little earth, a little heaven on earth. dan kan het er alleen voor zorgen dat je een kleine hemel op aarde krijgt. But if you disobey them, Maar als je ze niet gehoorzaamt, well, then you can expect to be a hell on earth. dan kun je een hel op aarde verwachten. It's up to us. Dat is aan ons. It's our choice. Het is onze keuze. It's your choice. Het is jouw keuze. Now, what are these laws? Or principles Ja, wat zijn deze wetten of principes van for a het huwelijk? successful marriage? Voor een succesvol huwelijk. I want to tackle just 6. Ik wil er 6 noemen. And the first is the law of moral faithfulness. De eerste is de wet van morele trouw. If you want to stay united, do you think that faithfulness is very important? Als je één wil blijven, denk je dat trouwen heel belangrijk is. Isn't that the foundation of every harmony or unity? Ja, Especially in marriage? Is dat niet het fundament van elke eenheid, in het bijzonder het huwelijk? And you will know that during a wedding, when you are, at least my wedding,
is that each party will be asked a question. Ja, en bij het huwelijk wordt aan elke partner een vraag gesteld. Will you remain true to him or her? Ja, zul je trouw aan hem of haar blijven? As long as you live, Zolang als je leeft. till death separates you. Totdat de dood je scheidt. Of course, you are in your honeymoon and you are still, Ja, natuurlijk, je bent maar in je huwelijksreis en verliefdheid is natuurlijk, zeg je ja. You say yes, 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 of course, of course. Ja, natuurlijk. And you still see the beauty of your wife, in front of you. En je ziet de schoonheid van je vrouw voor je. And you remember the sweet words before you marry. En je herinnert de zoete woorden voordat je trouwde. There's always yes, love, yes, love. Dus het is altijd ja, liefde. But when the butterflies were gone, Maar als die vlinders weggevlogen zijn, things change a little bit. dan veranderen dingen een beetje. You get to know each other better. Dan leer je elkaar beter kennen. And some know everything from each other. Ja, op een gegeven moment weet je alles van elkaar. At least it was what I did. Dat is in ieder geval met mij zo. Because I said to my wife, that time, that if you want to marry me, then you must know me. Want ik zei tegen mijn vrouw, als je met mij wilt trouwen, dan moet je mij kennen. Some people are trying to hide their past history. Ja, sommige mensen proberen hun verleden te verbergen. But I didn't do that. She knows everything from me. Maar ik deed dat niet, ze weet alles van mij. And even more than that. En zelfs meer dan dat. So if you want to know something about you, then I know who I should ask. You go to my wife. Okay. Dus als je iets over Frits wil weten, dan moet je daar eens vragen. So, that God is asking this from us, to stay together till death will separate. Ja, God vraagt dat van ons om bij elkaar te blijven totdat de dood je scheidt. That's not an arbitrary law. Ja, dat is geen vrijwillige wet. Geen willekeurige wet. It has a purpose. Het heeft een doel. Because we should not forget that marriage is, as it were, a picture or an illustration or prophecy, maybe you can say, of God's church. Ja, want het huwelijk is eigenlijk zelfs een illustratie, of je zou het zelfs een profetie kunnen noemen van Gods gemeente. So remember that God is going to unite us. Dus onthoud dat God ons één wil maken. The Bible says that we are His wife. De Bijbel zegt dat wij als gemeente zijn vrouw zijn. And Jesus is the husband. En Jezus is de man, de echtgenoot. Now, if we want to marry Jesus, dus als wij met Jezus willen trouwen, so that means to become in harmony and in unity with Him. Dat betekent om in harmonie en in eenheid met Hem te komen. Then we can already practice this in the marriage. Dan kunnen we dat al oefenen in het huwelijk. Because the marriage is a picture of what God is going to do with all of us, who are in His fold, the church, His wife, the bride. Het huwelijk is een beeld van wat God met ons allemaal zal doen. Met ons als kerk, als zijn bruid. Now, what makes up man and woman. Ja, dat wat mannen en vrouwen maakt. Is the mental, spiritual and the physical realm. Is het mentale, spirituele en lichamelijke? They are all closely connected to each other when it is about unity and harmony. Ja, dat is allemaal met elkaar verbonden wanneer het over eenheid en harmonie gaat. God is using these three faculties to become united with Him. Ja, God gebruikt deze drie vermogens om één te worden met Hem. If we think about the physical aspect, wanneer we denken aan het fysieke, lichamelijke aspect, then we know about our health message. Dan weten we onze gezondheidsboodschap. What we eat is what we are. Wat we eten is wat we zijn. The way we are, the way we think. De manier waarop we zijn, waarop we denken. So it's interconnected with each other. Ja, dat is met elkaar verbonden. When you think of the mental part,
Als je aan het mentale deel denkt, we think of the way how we think ja, dat gaat over de manier waarop we denken and how we express ourselves, en hoe we onszelf uitdrukken, our will. onze wil. So it has to do with each other. Dus het heeft met elkaar te maken. And when we think of the spiritual part, En wanneer we aan het geestelijke deel denken, we think about our relationship with God, dan denken we aan onze relatie met God. the way how we deal with Him, Ja, hoe we met hem omgaan, the way how we talk to Him, de manier waarop we met hem praten, the way how we communicate with Him and pray, ja, hoe we met hem communiceren en bidden and the way how we work out our salvation. en hoe we onze redding uitwerken. So it has all to do with each other. Dus het heeft allemaal met elkaar te maken. And this is a kind of covenant, a kind of law which God has installed in the beginning. Ja, dit is een soort wet, een soort verbond wat God ingesteld heeft in het begin. And one cannot violate this law without seriously damaging it. En iemand kan deze wet niet overtreden zonder het serieus te vernietigen. Ja, te beschadigen. Yeah. In Proverbs 6 verse 27 to 32. In Spreuken 6 vers 27 tot 32. The Lord says, "Can a man take fire in his bosom and his clothes not be burned?" Spreuken 6 vers 27 tot 32. Daar staat, zal iemand vuur in zijn boezem nemen, dat zijn klederen niet verbrand worden. Can one go up upon hot coals and his feet not be burned? Zal iemand op kolen gaan dat zijn voeten niet branden? But whoso committed adultery with a woman lacketh understanding. Alzo wie tot zijn naaste huisvrouw ingaat, alweer haar aanroert, zal niet onschuldig gehouden worden. He that does it destroyeth his own soul. Ja, iemand die dat doet, die vernielt zijn eigen ziel. So violating this covenant Dus om deze wet te overtreden, causes us to be harmed. Daardoor worden we beschadigd. And with regard to the marriage, En aangaande het huwelijk, it will destroy the marriage. zal het huwelijk vernielen. But if we follow God's precepts and Maar examples, als we Gods geboden en voorbeelden volgen, then everything will be okay. dan zal alles goed gaan. You will have a little heaven on earth. Dan zul je een kleine hemel op aarde hebben. Now it says here, marriage is vulnerable because it is the intimate union between two sinners. Ja, hier staat het huwelijk is kwetsbaar, omdat het een intieme eenheid is tussen twee zondaars. In other words, it's a union of two people who are not perfect. In andere woorden, het is een eenheid van twee mensen die niet perfect zijn. And we should always think about it if we deal with each other, man and husband. Ja, en daar moeten we altijd aan denken als we met elkaar omgaan als man en vrouw. Because we are not perfect. Want we zijn niet volmaakt. So we cannot expect somebody to be perfect. Dus we kunnen ook niet van de ander verwachten dat die volmaakt is. We can only expect your spouse to make mistakes. Je kunt alleen van je echtgenoot verwachten dat die fouten zal maken. Now Jesus came to bring moral power to man. Jezus kwam om de mensen morele kracht te geven. Also in the wedding circle. Ook binnen het huwelijk. That he might overcome every sin. Om elke zonde te overwinnen. And that he will be a conqueror over every sin. En dat hij over elke zonde een overwinnaar kan zijn. Even in the marriage vow. Zelfs binnen het huwelijk. And he cannot do it alone. Hij kan het niet alleen. He has no power. Hij heeft geen kracht. Because he is a sinner himself. Omdat hij zelf een zondaar is. But with God's help you can. Maar met Gods hulp kun je dat. You can overcome your weaknesses. Je kunt je zwakheden overwinnen. You can overcome your problems of lust. Je kunt je problemen van lust overwinnen. Because God gives you the power. Omdat God je de kracht geeft. Sister White says, Zuster White zegt, Jesus came to bring moral power to man that he might overcome every sin. Jezus kwam om morele kracht aan de mens te geven dat hij elke zonde kan overwinnen. That he might become conqueror through Christ. En dat hij een overwinnaar kan zijn door Christus. Man cannot do it of himself. De mens kan het niet vanuit zichzelf.
But Jesus brings moral power to combine with man's human effort. Maar Jezus geeft morele kracht om te combineren met onze menselijke inzet. That man may stand victor. Zodat de mens als overwinnaar kan staan. On vantage ground with God. Betoverde grond. Op betoverde grond, maar met God. May the Lord help us. Mogen de Heer ons helpen. That we may possess that grace and divine power. Dat we die genade en die goddelijke kracht mogen and be bezitten. partakers of the divine nature. En deel kunnen hebben aan de goddelijke natuur. That we may overcome the corruption that is in the world through lust. Dat wij de corruptie mogen overwinnen die in de wereld is door lust. Now, we go to number 2, the law of difference. Nummer 2, de wet van verschil. It says here in Ephesians 5 verse 23, for the husband is the head of the wife. Ja, dat staat in Efeze 5 vers 23, dat de man is het hoofd der vrouw. Even as Christ is the head of the church. Zoals Christus het hoofd is van de gemeente. And he is the savior of the body. En hij is de redder van het lichaam. Now you must understand that a home should not have two heads. There's only one captain on the ship. Ja, je moet begrijpen dat een gezin nooit twee hoofden heeft. Er is altijd één kapitein van een schip. And it doesn't mean that the woman is less important. Dat betekent niet dat de vrouw minder belangrijk is. The woman is even more important when it comes to rearing the children, educating the children. Ja, de vrouw is zelfs belangrijker wanneer het gaat over de kinderen opvoeden. Because the man should be the one who works. Want de man moet degene zijn die werkt. And the woman should be at home to take care of the children. En de vrouw moet thuis zijn om voor de kinderen te zorgen. If that would have been done these days, als dat vandaag de dag gedaan zou worden, our world would look totally different. Dan zou onze wereld er totaal anders uitzien. But unfortunately, people are in need of money. Maar helaas hebben mensen geld nodig. Are in need of a position. Ja, hebben een positie nodig. And find themselves there where they should not be. En ze vinden zichzelf daar waar ze niet zouden moeten zijn. The third law is the law of adaptability. De derde wet is de wet van je kunnen aanpassen. That's not easy. En dat is niet makkelijk. Because you are two different personalities. Want je hebt twee verschillende persoonlijkheden. With different backgrounds. Met verschillende achtergronden. Different cultures. Met verschillende culturen. Different customs. Verschillende gewoontes. Different religions sometimes. Soms verschillende religie. Different parents, of course. Verschillende ouders natuurlijk. Different education. Verschillend onderwijs. And now you are brought together. En nu wordt het samengebracht. And you have to become one, like the Bible says. En dan moet je één worden, zoals de Bijbel zegt. Well, that's easy to say. Dat is makkelijk gezegd. But in reality, it is not easily done. Maar het is niet makkelijk gedaan. Because you really have to work on it. Want daar moet je echt voor werken. You really have to adjust, adapt to each other. Je moet je aan elkaar aanpassen. You have to get used to each other. Je moet aan elkaar gewend raken. Used to each other's strange customs. Ja, aan elkaar vreemde gewoontes gewend raken. That's one thing, but there are many other more things. Dat is één ding, maar er zijn nog veel andere dingen. Now, being human, ja, omdat we mens zijn, we might as well expect to find some traits within every personality that are not pleasing. Have you ever experienced that? Ja, omdat we mens zijn, zullen we ook in elke persoonlijkheid, in iedere persoon, dingen vinden in het karakter die niet zo geweldig zijn. And that's often annoying. En dat is vaak vervelend. But because you are used to doing things, maar omdat je eraan gewend bent, it's not easy to give it up. Is het niet makkelijk om het te veranderen, iets op te geven. You know, I come from a totally different background than my wife does. Ik kom van een hele andere achtergrond dan mijn vrouw. And in the Philippines they were quite conservative compared to Holland. In de Filipijnen zijn ze behoorlijk conservatief vergeleken met Nederland. But my custom was that when I was in church, for instance, mijn gewoonte was, bijvoorbeeld in de kerk,
that I gave everybody a hug, Dat ik iedereen een knuffel gaf. both men and women. Zowel mannen als vrouwen. My wife told me that's not right. Mijn vrouw vertelde mij dat dat niet mag. My custom was that at the end of the service in the church, Mijn gewoonte was dat na de kerkdienst we make a big circle maakten we een grote cirkel and we gave hands to each other en gaven we elkaar een hand. and we start singing side by side, En we begonnen te zingen zij aan zij. holding your neighbor's hand, Ja, terwijl je de hand van je naaste vasthoudt, which is often a woman, die vaak een vrouw is. and I learned that it was not right. En ik leerde dat dat niet goed was. You may think, well, is it really not right? Ja, en dan denk je, is dat echt niet goed? Well, sometimes not, or mostly not, sometimes it is, right? Ja, meestal is het niet goed, soms wel. She said, well, it could be, Ze zei, het zou kunnen. it could be that you create something in the mind of your neighbor. Ja, het zou kunnen dat je iets schept in de geest van je buurman of buurvrouw. And you know, the enemy is so smart. En de vijand is zo slim. Only by a touch, Alleen door een aanraking you can get into trouble. kun je in moeilijkheden komen. By a hug, Door een knuffel you can get into trouble. kun je in moeilijkheden komen. Some women, but also men, are just waiting for the hug. Sommige vrouwen en mannen zijn gewoon aan het wachten op die knuffel. That's dangerous. En dat is gevaarlijk. Can be dangerous. Kan gevaarlijk zijn. So beware what you're doing, how you behave yourself. Dus pas op wat je doet en hoe je je gedraagt. Some people, they talk with their hands. Sommige mensen praten met hun handen. Hey, how are you doing? Hoe gaat het met je? Of course I'm just exaggerating, but you know what I Natuurlijk mean. overdrijf ik, maar je begrijpt wat ik bedoel. That's dangerous. Dat is gevaarlijk. Why should you touch somebody? I mean, suppose you were a woman. Why would you Ja, do that? oké, waarom zou ik je aanraken? Stel dat ik een vrouw zou zijn. You better keep distance. Je kunt beter afstand houden. Sometimes you cannot avoid it. Soms kun je het niet ontwijken. Then you have the hug already before you can Dan say heb je something. de knuffel al voordat je wat kan zeggen. But most of the time you can. And especially when people know it, Maar meestal kun je er wat aan doen en vooral als mensen het weten, they will not do it. dan zullen ze het ook niet doen. It has to do with our human nature. Dit heeft te maken met onze menselijke natuur. You know, marriage brings people together Het huwelijk brengt mensen samen, 24 hours a day 24 uur per dag and 365 days per year. en 365 dagen per jaar. So think about it before you get married, because it will be for the rest of your life. Denk eraan voordat je trouwt, want dat zal voor de rest van je leven zijn. So that you will make a right choice. Dus zorg ervoor dat je de goede keuze maakt. So that you will know with whom you are dealing for the rest of your life. Ja, zodat je weet met wie je te maken krijgt voor de rest van je leven. Because you will be bound to discover these objectionable traits in each other. Ja, want je zult karaktertrekken in elkaar ontdekken die minder fijn zijn. Whether you like it or not, it will happen. Of je het leuk vindt of niet, dat zal gebeuren. And you have to stick to it. En je moet bij elkaar blijven. Because you have made your wedding vow. Want je hebt je huwelijksbelofte gedaan. It says here, she is not nagging, she's trying to tell you something. Sorry, she's not nagging, she's trying to tell you something. The only reason she is being persistent is because she cares. When she stops nagging, as you call it, you should be worried because at that point she is no longer cared. She no longer cares. Dat is nagging. Nagging. Zeuren. Vervelend. Oké. Zeuren, ja. Ja, hier staat, ze zeurt niet, ze probeert je iets te vertellen. De enige reden waarom ze de hele tijd aandringt is omdat ze om je geeft. En wanneer ze zal stoppen met zeuren, zoals jij dat noemt, zul jij bezorgd zijn, omdat ze op dat moment
ja, zich geen zorgen meer maakt, zich niet meer om je geeft. Well, I'm a person who is very hard-headed. Ik ben een persoon met een hard hoofd. And my wife really has to nag me. En mijn vrouw moet werkelijk zeuren. And I have to admit, I need it. Ik moet toegeven dat ik dat nodig heb. Because the only one who was able to change me was my wife, whom I married. Want de enige die mij kon veranderen was mijn vrouw die ik getrouwd heb. And sometimes she gets so tired of me. En soms is ze zo moe van mij. Okay, you do what you want. You do what you want. Dan zegt ze, oké, doe wat je wilt. Do what you think is good. Doe wat jij denkt dat goed is. I won't say anything anymore. Ik zeg niks meer. And then I begin to think. En dan begin ik te denken. Oh no, oh no, oh no, oh no. No, I will do what you say. Nee, oké, ik doe wat jij zegt. You're right anyway. Je hebt toch wel gelijk. But I'm so, stubborn, you know. Maar ik ben zo hardnekkig. Knowing that things are wrong. Ik weet dat dingen verkeerd zijn. Knowing that what she says is right. Ik weet dat wat zij zegt. And still doing the same old thing. En ik doe nog steeds hetzelfde oude ding. Or which I know is not right. Waarvan ik weet dat het niet goed is. But this is one of the things you will meet in your marriage. Maar dit is een van de dingen die je tegenkomt in je huwelijk. Now, next quotation says, difficulties are meant to rouse, not discourage. The human spirit is to grow strong by conflict. Ja, moeilijkheden moeten er komen, maar moeten je niet teleurstellen. Want de menselijke geest groeit sterk door conflict. What do you think of that? Wat denk je daarvan? If you survive, Als je overleeft, if you battle als je strijdt against yourself, tegen jezelf, and you conquer en je overwint with the power of Christ, door de kracht van Christus, you will be a winner. dan zul je een winnaar zijn. And every conflict will make you stronger. En elk conflict zal je sterker maken. And I can tell you, my wife and I went through quite some conflicts. En ik kan je vertellen, mijn vrouw en ik zijn door behoorlijk wat conflicten gegaan. But it's now already 24 years that we are married. Maar het is nu al 24 jaar dat we getrouwd zijn. And it doesn't become easier. Don't think like that. Het wordt niet makkelijker. Because there are still some traits in both of us. Want er zijn nog steeds een paar karaktertrekken in ons allebei. Which need to be overcome. Die overwonnen moeten worden. And this is a struggle. Ja, dat is moeilijk. Together. Samen. Or against each other sometimes. Ja, of tegen elkaar soms. Because you're different. Want je bent verschillend. She is she. Zij is zij. And he is he. En hij is hij. And it's not easy. Maar het is niet makkelijk. It's sometimes survival of the fittest. Soms is het recht het overleven van de sterkste. Yeah. It is so. Zo is het. But there is no winner. Maar er is geen winnaar. However, I sometimes tend to say, Hoewel ik er soms toe geneigd ben om te zeggen, okay, sweetheart, you win. oké, jij wint. But I'm only saying this Maar dit zeg ik alleen because she's right. omdat ze gelijk heeft. Otherwise, I would never give in. Anders zou ik nooit toegeven, Because I'm very stubborn. want ik ben heel hardnekkig. I know precisely what I want. Ik weet precies wat ik wil. And nobody is allowed to come in my circle. En niemand heeft toestemming om in mijn cirkel te komen. Because if you do that, Want als je dat doet, and you come in my reach, en je komt te dicht bij mij, I'll kick you out. dan, hoe noem je dat, duw ik je weg. How can I kick out my sweet tiny wife? Maar ja, hoe kan ik mijn lieve kleine vrouw aan de kant duwen? Compared to her, I'm a very strong man. Vergeleken met haar ben ik een I'm sterke not man. compared to her. Ik ben het niet, maar vergeleken met haar. In one blow, I could, it's finished. En in één windvlaag is het gedaan. But the blows my wife gives me Maar die windvlagen geeft mijn vrouw mij. are spiritual blows. Oké, maar dat zijn geestelijke windvlagen of blazen. And you cannot win from them. En daar kun je niet van winnen. Because if you're honest to her and to yourself and to your God, you know it's right. Want als je
eerlijk bent naar haar en naar jezelf en naar God, weet je dat het waar is. It says here, in too many marriage conflicts, Ja, in te veel huwelijksconflicten we were too hard at winning the arguments. werken we er te hard aan om de argumenten en de discussies te winnen. You know, nobody wants to be a loser. Niemand wil een verliezer zijn. We all want to be winners. We willen allemaal winnaars zijn. But within the realm of a marriage, Maar binnen het huwelijk you often have to go to the dust. moet je vaak door wat stof gaan. And this is just like that. En zo is het nou eenmaal. It says here, we were too hard at winning the arguments and too little at winning the heart. We werken er te hard aan om de discussies te winnen, maar te weinig om het hart te winnen. You know, many conflicts in marriage Veel conflicten in het huwelijk, results from living to please ourselves only. ja, die komen doordat we alleen leven om onszelf te behagen. Instead of pleasing the Lord in the first place, In plaats van behagen van de Heer in de and eerste plaats. closely connected your spouse. En ja, wat daarmee verbonden is, je vrouw. But all these conflicts which we will meet in a marriage life Maar al deze conflicten waar we mee te maken zullen hebben in het huwelijksleven, can be resolved ja, kunnen opgelost worden. and are actually opportunities for spiritual growth. En zijn eigenlijk mogelijkheden voor geestelijke groei. It helps you to become stronger. Het helpt je om sterker te It worden. helps you to come closer to the Lord. Het helpt je om dichter bij de Heer te komen. It helps you to, when you look into the mirror, to see how you really are. Het helpt wanneer je in de spiegel kijkt om te zien wie je werkelijk bent. It helps you to go on your knees and ask the Lord, Lord, help me. Het helpt je om op je knieën te gaan en te vragen, Heer, help mij. But not only me, but us. Niet alleen voor mij, maar voor ons allemaal. Now, the ultimate problem is not the uncontrollable situation, but how we apply the wisdom of God to resolve them is what is very important. Ja, het grote probleem is niet de oncontroleerbare situatie, maar hoe we de wijsheid van God toepassen om die problemen op te lossen. Ja, dat is wat heel belangrijk is. We must apply the wisdom of God in our lives. We moeten de wijsheid van God toepassen in ons leven. We must apply the principles which He has installed already in paradise during Adam and Eve when they were married. We must apply them. Ja, we moeten die principes die God in het paradijs ingesteld heeft toepassen. But remember, a marriage without conflicts is almost inconceivable. Maar een huwelijk zonder conflicten is bijna onbereikbaar. If we compare it with a nation without crisis. Als we het vergelijken met een land zonder crisis. There is no such a union of two people without a crisis. Ja, er is niet zo'n eenheid van mensen zonder crisis. By the way, it would be very boring En eigenlijk zou het ook heel saai zijn. if you think that everything goes all right. Ja, als alles altijd goed zou gaan. The success or failure of a marriage Een succes of het falen van een huwelijk depends not whether there is a conflict, hangt er niet van af of er een conflict is, but on how the conflict is handled when it does occur. maar hoe het conflict wordt behandeld wanneer het gebeurt. That is only with the wisdom of God. En dat is alleen met de wijsheid van God. The fourth law of happiness is the law of happiness, the fourth law. Oké, de vierde wet is de wet van geluk. Mother Teresa said one day, we can do no great things, only small things with great love. Moeder Teresa zei, we kunnen geen grote dingen doen, alleen maar kleine dingen met grote liefde. I'm very poor when it comes to gestures. Ja. Ik ben niet zo goed in gebarentaal. Of not gestures. Small things which make my wife happy. Oké, ik ben niet zo goed in kleine dingen om een vrouw blij te maken. And I'm not so romantic. Ik ben niet zo romantisch. But I know my wife. Maar ik ken mijn vrouw. She doesn't want an expensive watch. Ja, ze hoeft geen duur horloge. She doesn't want a big car. Ze hoeft geen grote auto.
She doesn't want anything what is valuable. Ja, ze hoeft eigenlijk niks waardevols When it comes to money. als het om geld gaat. What is valuable for her are the small things. Ja, wat belangrijk is en van waarde voor haar zijn de kleine dingen. You don't have to buy a big cake and a bunch of flowers. Ja, je hoeft niet een grote taart voor haar te kopen en een grote bos bloemen. My wife will be happy with a leaf taken from the wood and write something on it and say I love you. That's Ja, enough. mijn vrouw is wel blij als je een blaadje van de boom plukt en daar ik hou van jou opschrijft en dat aan haar geeft. She's more happy with that than anything else. Daar is ze blijer mee dan met wat dan ook. She will not be made happy with gold and silver. Ja, je kunt haar niet blij maken met goud en zilver. She just wants to have the small things. Ja, ze wil alleen de kleine dingen. So, that's what Teresa says. We can do no great things, only small things with great love. It's about love behind it. Ja, dat is wat moeder Teresa zei. We kunnen geen grote dingen doen, alleen kleine dingen met grote liefde. Het gaat om de liefde die daarachter zit. Each one of us, both men and women, should seek or search for the things which make each other happy. Ja, ieder van ons, zowel mannen als vrouwen, moeten zoeken naar de dingen die de ander gelukkig maken. And during our wedding and also before that, during our courtship, we should search for it. Ja, en als we getrouwd zijn, maar ook daarvoor, als we verloofd zijn, moeten we daar naar zoeken. We should search for things which cheer each other up. We moeten zoeken voor dingen die de ander blij maken, gelukkig maken. And this should last till it ends. Not easy. Ja, dat I can moet tell you. tot het einde zo zijn. En dat is niet makkelijk, kan ik vertellen. Because originally I'm a zero when it comes to that. Want eigenlijk ben ik een 0 op dat gebied. Number 5. Nummer 5. 2 to go. Nog 2 te gaan. The fifth law is the law of instant forgiveness. De wet van directe vergeving. Martin Luther King said, forgiveness is not an occasional act. It is a permanent attitude. Martin Luther King zei, vergeving is niet alleen maar een enkele gebeurtenis op één moment, maar het is een permanente houding. Is it easy to forgive? Is het makkelijk om te vergeven? It's not easy. Het is niet makkelijk, But it can be easy. maar het kan makkelijk zijn. Because if you know what the Lord has done for you, Want als je weet wat de Heer voor jou gedaan heeft, how much patience He had for you, still has, hoeveel geduld Hij had en nog steeds heeft voor jou. and the knowledge that we can still come before God's throne to En ask forgiveness, de kennis dat we nog steeds voor Gods troon kunnen komen om vergeving te vragen, should make us very humble dat zou ons heel nederig moeten maken. and should cause us to forgive easily. Ja, en daarom zouden we makkelijk moeten kunnen vergeven. However, the stubborn heart often prevents us from doing that. Hoewel het hardnekkige hart houdt dat tegen, waardoor mensen niet makkelijk vergeven. By some people, it takes a week before they give in, Ja, voor sommige mensen duurt het wel een week voordat ze iemand vergeven. while we are admonished not to go to sleep before everything is said. Terwijl we eigenlijk niet moeten gaan slapen voordat alles opgelost is. But it happens, it's natural. Maar het gebeurt, het is normaal. Probably you should get to know the Lord a little bit better, Misschien moet je de Heer wat beter leren kennen, so that you can also act differently. zodat je ook anders kan handelen. Failure, fights and forgiveness. Ja, falen, gevecht en vergeving. That happens in every marriage. Dat gebeurt in ieder huwelijk. I cannot imagine that it doesn't happen by people. Ja, ik kan me niet voorstellen dat het bij sommige mensen niet gebeurt. Then there's something wrong. Ja, dan is er iets aan de hand. Or one is so submissive that she doesn't dare to say anything. Only yes. Ja, of de een is zo onderdanig dat ze niks hoeft te zeggen, alleen maar ja. But people who have their own will Maar mensen die hun eigen wil hebben, will easily revolt. ja, die zullen makkelijk in opstand They komen. will not easily give in. Die geven niet makkelijk op, Because they are having their own personality. want ze hebben hun eigen persoonlijkheid. And that is something what you do not want to give up easily. En dat is iets wat je niet makkelijk opgeeft. You are what you are, I am what I am.
Jij bent wat jij bent, ik ben wat ik ben. You do what you think is right, I do what I think is right. Jij doet wat jij denkt dat goed is en ik doe wat ik denk dat goed is. But I tell you, in a marriage life, it doesn't work. Maar ik vertel je, in het huwelijk werkt dat niet. You should find a way to meet each other. Je moet een weg vinden om elkaar te ontmoeten. And you know, when we married, my wife and I, we made a card, a wedding card. Maar toen mijn vrouw en ik trouwden, maakten we een huwelijkskaart. And we designed a triangle. En we maakten een driehoek. And on the bottom was me and on the other side my wife. Nee, Diana and Frits. Oké, en onderaan stond aan de ene kant mijn naam en aan de andere kant de naam van mijn vrouw. And on the top was Christ. En aan de top was Christus. So can you imagine the start of our wedding, our marriage was very wide from each other. You thought you were close, but you were very wide from each other. Dus aan het begin van ons huwelijk waren we eigenlijk heel ver van elkaar. The more you get failures, the more you get fights, the more you are willing to forgive. Ja, en hoe meer je fouten maakt, conflicten krijgt, maar ook gewillig wordt om te vergeven. You'll see that you will come close to each other. Dan zie je dat je dichter naar elkaar groeit. The more close you come to Christ, Hoe dichter je bij Christus komt, the more close you come to each other. hoe dichter je bij elkaar komt. And that's the secret. En dat is het geheim. Either one of the parties to the marriage contract will hold a grudge, is jeopardizing the love of his mate and the success of his marriage. Een van de partijen in het huwelijksverbond die Yeah, is trying to keep that you know, yeah. that anger, that you know. Ja, iemand die een wrok koestert. Ja. Zo, ja. Die Oké, die brengt de liefde van de ander in gevaar en ook het succes van het huwelijk. So give in. Dus, Give in. geef toe. So open up. Ja, open jezelf. Start to communicate. Begin te communiceren. Don't be silent. Wees niet stil. It can last for a week sometimes. Ja, dat kan een week duren soms. And the other party will become more angry because he's saying nothing. En de ander die zal bozer en bozer worden omdat jij niks zegt. He's talking to a wall. Die praat tegen een muur. But it happens. Maar het gebeurt. In marriages. In huwelijken. Christ's advice to his disciples was to forgive 70 times 7. Surely applies here. Ja, het advies van Christus aan zijn discipelen om 70 maal te vergeven, ja, dat is zeker hier toe te passen bij het huwelijk. Just think of how many times God forgave us. Denk eraan hoe vaak God ons vergeven heeft. So that we will not fail to forgive the other. Ja, zodat we niet zullen falen om de ander te vergeven. No marriage can survive without forgiveness. Geen huwelijk kan overleven zonder vergeving. And remember, marriage is a long-term commitment between not saints, but sinners. Ja, het huwelijk is een levenslange toewijding niet tussen twee heiligen, maar tussen twee zondaars. A successful marriage isn't the union of two perfect people. Een succesvol huwelijk is niet de eenheid van twee perfecte mensen. It's a union of two imperfect people. Maar een eenheid van twee imperfecte mensen. Who have learned the value of forgiveness and grace. Ja, die de waarde van vergeving en genade hebben geleerd. Every day you love. Elke dag heb je lief. Every day you forgive. Elke dag vergeef je. And that's the secret. En dat is het geheim. Love and forgiveness. Liefde en vergeving. And that will cause you to have a successful marriage. En dat zorgt ervoor dat je een succesvol huwelijk hebt. There is no love without forgiveness. Er is geen liefde zonder vergeving. And no forgiveness without love. En geen vergeving zonder liefde. And when we talk about love, we talk about the love of God. En wanneer we het hebben over liefde, hebben we het over de liefde van God. The sixth and the last one. De zesde en laatste. The law of the family altar. De wet van het familiealtaar. The Lord says in Joshua, as for me and my household, we will serve the Lord. Ja, God zegt, Joshua,
zei, want voor mij en mijn huis, wij zullen de Heer dienen. The first thing what God did. Het eerste wat God deed. The first thing what the patriarchs did. Het eerste wat de patriarchen deden. The first things what God told the Israelites when they were in banishment in Babylon and when they came back to Israel is to build an altar for the Lord. Het eerste wat God de Israëlieten vertelde toen ze in ballingschap kwamen, toen ze weer terugkwamen, was bouw een altaar voor de Heer. Now, how much more God is telling to us to build an altar? Dus hoeveel te meer vertelt God ons vandaag, bouw een altaar. In the home. In het huis. That means that we have to seek the Lord in the morning. Dat betekent dat we de Heer moeten zoeken in de morgen. And we have to seek the Lord in the evening. En we moeten de Heer zoeken in de avond. And that's not easy. En dat is niet makkelijk. Because we are sinners. Want we zijn zondaars. Saved by grace. Gered door genade. People are tend to spend more time for other things than the Lord. Ja, mensen hebben de neiging om hun tijd veel meer aan andere dingen te besteden dan aan de Heer. We as Christians should really set time apart for the Lord. Wij als christenen zouden echt tijd apart moeten zetten voor de Heer. When I have to start at 5:30 in the morning in my office. Ja, als ik op mijn kantoor om 5:30 moet beginnen. I get up at 3:15. Dan sta ik al op om 3:15. And when my colleagues hear me doing that, en als mijn collega's dat horen, they call me insane. Dan noemen ze me gek. Ja. I said, why are you getting up that early? Zeg, waarom sta je zo vroeg op? What are you doing that early? Wat doe je zo vroeg? Because they get up a half an hour before. Want zij staan een half uurtje van tevoren. And then I'm asking them, what are you doing in half an hour? En dan vraag ik hem, wat doe je in maar een half uur? I think you hardly have time to take a bath. Ja, ze hebben haast geen tijd om een bad te nemen. But it happens. Maar het gebeurt. But unfortunately also by some of us. Maar helaas ook bij enkele van ons. They spend no time with God in the morning. Ze spenderen geen tijd met God in de ochtend. So we have to set time for family altar and call your household together. Ja, we moeten tijd hebben voor het familiealtaar en het gezin samenroepen. Because the family altar ja, want het familiealtaar will alter the family. Ja, dat zal je familie veranderen. In het Engels is dat hetzelfde woord. Almost the same word. Ja. Couples that pray together, stay together. Koppels, paren die samen bidden, zullen samen blijven. And you know what God has joined together? En wat God samengebracht heeft, God will protect, He will not break it. dat zal God beschermen en niet breken. That's why the union of Christ in the church is so important. Dat is waarom die eenheid met Christus zo belangrijk is. A successful marriage requires falling in love many times, but always with the same person, somebody said. Ja, voor een succesvol huwelijk moet je vaak verliefd worden, maar altijd met dezelfde persoon. Especially for the man, but sometimes also for the women. Ja, voor de man, in bijzonder voor de man, maar soms ook voor de vrouw. This is an admonition. Ja, is dit een herinnering. Ja. Because men are tend to get bored of what they have. Want mannen hebben de neiging om verveeld te raken met wat ze hebben. But remember, God is never bored with us. Maar God is nooit verveeld met ons. So let us remember that we are an illustration, a picture of what God is doing very soon, I believe. Dus laat ons onthouden dat wat wij doen natuurlijk een beeld is van wat God zeer spoedig met ons zal doen. To bring us into harmony and unity forever with Him. Om ons voor eeuwig in harmonie en eenheid met Hem te brengen. So let us make a little heaven here on earth. Dus laten we een kleine hemel hier op aarde maken. And look forward to Christ's soon coming. En vooruitkijken op Christus' spoedige wederkomst. Is my prayer. Dat is mijn gebed. Amen. Amen.